Fawa Kamimati, welkom bij Leri Sranang. In deze video gaan we zinnen leren. Ik zeg eerst de zin in het Sranantongo en dan in het Nederlands. Abonneer op dit kanaal en geef deze video een duim omhoog. Laten we meteen beginnen. Amang ero gideng dede. Amang ero gideng dede. Amang is de man, erau is roud, gi is voor, deng dede is de doden. Met deng geven we aan dat het woordje wat daarna komt meervoud is. Amang ero gideng dede. A erai go navroko. A erai go navroko. A is hij, rij is rijden, go na is naar en vroko is werk. Erai laat zien dat het nu gebeurt, dus in de tegenwoordige tijd. We gebruiken daarvoor de letter E. Erai. Mi elesi wang buku. Mi elesi wang buku. Ik lees een boek. Mi is ik, lesi is lezen, wang is één, buku is boek. In spreektaal zeggen we melesi of melees. Dus melees wang buku. Mi oprani wansani ini ajari. Mi oprani wansani ini ajari. Ik ga iets planten in de tuin. Mi oprani is ik ga iets planten. Mi o laat zien dat het in de toekomst gaat gebeuren. En in spreektaal zeggen we mo. Moprani wansan ini ajari. A efanga afisi. A efanga afisi. Zij vangt de vis. A is zij. Kan ook hij zijn. Of de of het. Dus het heeft meerdere betekenissen. Vanga is vangen. En visi is vis. A efanga afisi. Mi escrivi wansani gimi mati. Mi escrivi wansani gimi mati. Mi is ik. Scrivi is schrijven. Wansani is iets. Gi is voor. Mi is mijn. En mati is vriend. In spreektaal zeggen we miscrivi wansan gi mi mati. A ekisi wan buku. A ekisi wan buku. Zij krijgt een boek. A is zij. Kisi is krijgen. Wang is één. En buku is boek. A ekisi wang buku. In spreektaal zeggen we a ekis wang buku. No pusu adoro tum sitranga. No pusu adoro tum sitranga. Duw de deur niet te hard. No is niet. Pusu is duw, duwen. A is de. Doro is deur. Tumsi is te. En tranga is hard. No pusu adoro tum sitranga. Mi odoro Tamara. Mi odoro Tamara. Ik zal morgen aankomen. Mi is ik. O is zal. Doro is aankomen. En Tamara is morgen. In spreektaal zeggen we ook mo doro Tamara. Amang dede is de. Amang dede is de. De man stierf gisteren. A is de. Mang is man. Dede is sterven. Is de is gisteren. Amang dede is de. Mi e prati anyang nangami brada. Mi e prati anyang nangami brada. Ik verdeel het eten met mijn broer. Mi is ik. Prati is verdelen. Anyang is het eten. Nanga is met. Mi is mijn. En brada is broer. Mi obigi ki you. Mi obigi ki you. Ik zal bidden voor je. Mi is ik. Mi o is ik zal. Biggie is bidden. Gi is voor. En you is je. In spreektaal zeggen we ook mo. Dus mo biggie ki you. A no verstang mi. A no verstang mi. Hij begrijpt me niet. Hij begrijpt me niet. Dus A is hij. No is niet. Verstang is begrijpen. Mi is me of mij. Of ik. Mi ogiu wansani Tamara. Mi ogiu wansani Tamara. Mi is ik. O is zal. Gi is geven. You is je. Wansani is iets. Tamara is morgen. In spreektaal zeggen we mogiu wansan Tamara. Mi abi wang dagu. Mi abi wang dagu.
Ik heb een hond. Mi is ik. Abi is hebben. Wang is 1. Dagu is hond. In de spreektaal zeggen we ook mi ap wang dagu. Mi ap wang dagu. Mi fini moni tapu strati. Mi fini moni tapu strati. Ik heb geld op straat gevonden. Mi is ik. Fini is gevonden. Moni is geld. Tapu is op. Strati is straat. In de spreektaal zeggen we mi fin moni tap strati. You musai a alesi. You musai a alesi. Je moet de rijst zaaien. You is je. Mus is moet. Sai is zaaien. A is de. En alesi is rijst. You musai a alesi. Mi is suku moni. Mi is suku moni. Mi is ik. Suku is zoeken. Money is geld. Ook hier mag je het anders uitspreken. In plaats van mi is suku money, zeg je me suku money. Dus niet mi e, maar me suku money. Mi e kari amang. Mi e kari amang. Ik roep de man. Mi is ik. Kari is roepen. A is de. Mang is man. Hier zeggen we mang met ng. Dus geen man, maar mang. Mi is tuka na a universiteit. Mi is tuka na a universiteit. Ik studeer aan de universiteit. Mi is ik. Stuka is studeren. Na is aan. A is de. Universiteit is gewoon hetzelfde woord. Proberi fuchari densani. Proberi fuchari densani. Probeer om de spullen te brengen. Proberi is proberen. Fu is om. Chari is brengen. Densani is de spullen. In de spreektaal maken we een paar woorden kleiner. We zeggen dan probeer fuchar densan. Mi is shi awinkri. Mi is shi awinkri. Mi is ik. Shi is si. A is de. En winkri is winkel. Je ziet dat shi met SI wordt geschreven. Het is niet mi si. Mi is shi awinkri. Mi shi awinkri. Apching e prei na osso. Apching e prei na osso. Het kind speelt thuis. A is het. Pching is kind. Prei is spelen. Na osso is thuis. En let op, geen pikin, maar piching. Adagu biti mi futu. Adagu biti mi futu. De hond heeft mijn voet gebeten. A is de. Dagu is hond. Biti is bijten. Mi is mijn. Futu is voet. In de spreektaal kan je ook zeggen Adagu bit mi futu. Mi overteri wantori. Mi overteri wantori. Ik ga een verhaal vertellen. Mi is ik. Mi o is ik ga. Het geeft aan dat het in de toekomst gaat gebeuren. Verteri is vertellen. Wang is 1. En tori is verhaal. Mo verteri wang tori. Wie e yang alesi nanga meti. Wie e yang alesi nanga meti. Wie is we. Yang is eten. Alesi is rijst. Nanga is met. En meti is vlees. We zeggen ook weyang. In plaats van wie eyang, weyang alesi nanga meti. Poti amoni tapu atafra. Poti amoni tapu atafra. Zet het geld op tafel. Poti is zetten. A is het. Money is geld. Tapu is op. Tafra is tafel. We zeggen ook in de spreektaal potamoni tapatafra. Anga den krosi. Anga den krosi. Hang de kleren op. Anga is ophangen. Den krosi is de kleren. Goed om te weten, bij meervoud zeggen we niet krosis, akrosis. We zeggen den krosi. Noskopu adagu. Noskopu adagu. Schop de hond niet. No is niet. Skopu is schoppen. A is de. Dagu is hond. Noskopu adagu. In de spreektaal plakken we het aan elkaar. Dan zeggen we noskopa dagu. Gofuru apatu nanga watra. Gofuru apatu nanga watra.
Ga de pot vullen met water. Go is ga. Furu is vullen. A is de. Patu is pot. Nanga is met. En watra is water. Go furu apatu nanga watra. Je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan, want dan wordt het nog makkelijker. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranang Tongo.